In deze video vertel ik je hoe je het beste jezelf inflatable slaapmat kunt opbergen. Hoi, ik ben Rosanne en welkom bij Oberlink. De manier waarop je je slaapmat opvouwt heeft invloed op de zelfopblaasbare functie van de slaapmat. Zodra je de lucht uit de slaapmat haalt, wordt de vulling als het ware vacuüm verpakt. Hoe langer je de mat op deze manier bewaart, hoe langer de vulling de tijd nodig heeft om zichzelf te herstellen. We raden je dus aan om je slaapmat uitgerold en met een ventiel open te bewaren op een droge en koele plek. Als je je mat bewaart met het ventiel dicht, dan kan de lucht geen kant op en kan er een lekkage ontstaan. Er neemt wat meer plaats in, maar zo blijft de vulling wel in uitstekende conditie. En weet je zeker dat de mat zichzelf weer kan vullen met lucht. De meegeleverde opbergzak gebruik je dus alleen wanneer je op reis bent. Heb je nou nog meer vragen over het opbergen van je slaapmat? Kom dan eens langs in onze winkel of bezoek de website oberlink.nl. Wil je dan nog meer video's zien? Abonneer dan op ons YouTube-kanaal.